Veel jongeren kunnen echt partnership doen en liefde doen, dus ze moeten effectief zijn. En voor meisjes, ik weet het nog niet, maar ik denk dat ze dan meer voor allround dansers zoeken. Dus met meisjes die kunnen hip-hop, jazz, modern, ballet en misschien ook ballroom. Modern choreograaf Isabel laat bij haar keuze vooral haar gevoel spreken. Laat me meenemen door emotions en hoe sterk technische dans er ook is of niet technisch. Het is wat hij kan naar mij uitstralen, naar mij strooien, hoe hij mij kan opzuigen. Ook balletchoreograaf Rinus kiest met zijn hart. Ik kies pas een danser als die mijn hart raakt. En dat vind ik wel zweverig. En dat kan je ook niet uitleggen, dat is de magie van theater en televisie.